Zo, nieuwe dag is aangebroken. Wij gaan nu stilletjes aan even ontbijten. En dan gaan we de stad inkrapen. Allee, de stad. Eigenlijk meer eigenlijk in de buurt hier een beetje. Het is een winkelcentrum. Dus dat gaan we een keer uitchecken en een keer zien wat er eigenlijk allemaal te zien is. Want ja, ik weet het totaal niet. We zitten echt in the middle of nowhere om het zo te zeggen. En ja, we zullen wel zien als we daar zijn. Dus we nemen nu dat mee. Momenteel zitten we buiten het hotel. We zijn een klein beetje aan het rondkijken wat hier allemaal in de buurt is. En hier weer oppassen hier. Ik weet niet hoe we worden. Dus ja. En als je ziet is de omgeving hier echt extreem prachtig. Extreem rustig. En daar vanuit zien we ons hotel staan. Stijgenberger, Maraba, Talasso en Spa. En ik zie wel eens hier. Oh, we gaan pakken. We hebben een cola. Shark en everything. Ik ken het al. Nou wel, ik kan het zo doen nemen. Ja. Good morning. Yes. Je wat zicht. Shark energy drink. Lekker. Zo, een beetje burner. Maar zoet. Allemaal winkeltjes. Een soort supermarkt, slagerachtig, groentjes. Ik zo op een kilometer van ons hotel. Barbecue dat ze aangestoken hebben. Geen idee wat ze aan het maken zijn, of wat ze willen maken. Shop, tabakshop. Sweet and chili. Restaurant El Fal. Al bij alle beginningsvies in deze soort winkeltjes. Dat de mensen nu volop gaan abatteren van hey, kom binnen, kom iets eten en dergelijke. Wat? Misschien in Hammamet wel anders zal zijn. Dat weet ik niet. Geen idee daarvan. Maar wel een beetje uitrichting van al die mensen die eigenlijk voorbij rijden met hun auto. Maar dat weet ik niet. Maar uiteindelijk best wel vrij schoon land. Kei rustig. En ja. Maar ja, we zijn nog maar één dag. Dus misschien dat onze mening ook kan veranderen. De zesde dag of zo, dat kan ook altijd. Maar Abel valt nu echt wel tamelijk goed mee. De Annemar Market Shopping. Altijd hoop als de ding daar rechts dat je niet overreden wordt. Volgens mij spits u. Met die van je kanten door gewoon. Links niet, rechts niet. Oh. En ik dacht dat ik wel dat erin was. Nee, maar er is anders erger. We kunnen hier. Nee, we kunnen niet door. Fuck. Wat, we zijn uiteindelijk overgeraakt. Yes, ik zie die was hier aan me. Hier binnen in de winkel van hier. Oh, we hebben de chips. Hier zie je wel zien. Chilies. Hot chili. Proberen. Wat hebben ze genoeg? Golden Twister. Dus we hebben ons hier nu aan een cafeetje gezet, genaamd Oasis, een shisha café. Met twee koalatjes en een shisha die ik ga volgen. Dus benieuwd naar. Zou je toch aan het steken aan de mensen? Zou je toch aan het steken aan de mensen? Foei. Foei, hè? Wat kan je?
Dat ga je niet doen. Foei. Zo, de shisha is op. Nu gaan we hier... Corba is een winkeltje. En ik ga checken wat ze daar allemaal hebben. En dit noemen ze slecht weer. En deze noemen ze echt slecht weer. Hè. Amai. Zie je toch? Gaan ze regenen? Regenen. Zie je zo nog pijs dat het omweert? Dat is wat. Op naar de winkel. Dat winkeltje zou ergens daar moeten zijn. Een beetje verder. Mas is hier echt een casual-wijk. Kei rustig. En prachtig eigenlijk op dat vlak. Dus zwart, een beetje rondchecken. En in deze shopje zou ik erin komen. Moona shop. Normaal zo t-shirten en zo. Misschien kijken. Hè. T-shirt gekocht van Tunesië zelf. Ik heb het gekocht, sigaretten. En twee magneetjes en dat was iets van een. Wat is 36? Ja. 36 dinar. 11 euro. 11 euro in totaal. Dus wij gaan stilletjes aan terug naar het hotel. Want binnen een uurtje kunnen we eten. Dan zijn we ook een beetje op ons gemak. 32 hebben we een afspraak met iemand van Tui zelf voor de trips en de activiteiten. Wat we de aankomende dagen kunnen doen. Drank! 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 Rumspruit, alcohol! Drank! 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 Hallo! Vis, allemaal vis. Lekker vis. Lekker vis. Vis. Poisson. Où est le poisson? Where is the fish? Nu zijn we een keer even aan de andere kant gaan lopen. We gingen normaal gezien naar het hotel zelf gaan, maar we dachten nog, we hebben deze kant van het hotel nog niet gezien. Dus dan dacht ik van ja, waarom ook niet even controleren wat er allemaal te vinden is. En ja, je moet rustig even meekijken. Je hebt hier een restaurant, Papa Joel. En ook eigenlijk ja, allemaal huisjes waar mensen wonen. Travel sense, wat wij momenteel aan het doen zijn, aan het travelen. Tabakwinkeltje, IMO-kantoren. We hebben dat hier ook iets, dus blauw en wit. Als jij er veel in Hammamet tegenkomen, dat dat meestal de kleuren zijn. Dus als we naar Hammamet zouden trekken, dan gaan we veel van die deuren zien met blauw en het wit. Ja, we komen in het hotelletje. Het is nu 12:41. Dus dan is het tijd om een keer rustig aan te gaan eten. En straks om 14:30 hebben we dan een afspraak met Jasmin, dat is de reislijster van hier. Daarmee kunnen we eigenlijk allemaal de activiteiten die we nog willen doen deze week, allemaal inplannen, zeg maar. Dus ja, we willen zien nu achter het eten. We zijn opgefrist. Nu zit ik eens aan naar de Van Tui en zien wat we allemaal kunnen doen deze week nog. Oké, we zijn aan de weg. We hebben juist... met Jasmina gepraat, de vrouw van Tui zelf. En we hebben eigenlijk drie trips kunnen regelen voor deze week. Woensdag zullen we gaan naar Monastir en Soes. Donderdag naar Carthago. En zaterdag gaan we naar Karawan El Jem. Karawan El Jem is eigenlijk de begraafplaats van een van de eerste presidenten van Afrika. Dat daar begraven ligt. Ja, dat wordt een toffe week, denk ik. Dus ja, zometeen gaan we nog zien wat we doen daarna. Maar eerst even rustig op ons gemak. Terug op de kamer. We zijn nu eigenlijk van plan om onze kamer filmpje te bekijken. Dan kruipen we ons bedje in voor een nieuwe dag waar we hopelijk mee in kunnen meepakken. Ja, dat is niet Nederlands totaal. Maar zowat, we zien u dan morgen terug bij de volgende video. Slaap wel.